het crossen daar. Jan van der Wij en Willy Boonstra. Even zien, van waar ben deze dames? Voor mij. Die ben jij erbij. Hoe hiest u? Vrouwtje. En oh, die horen die doe ik voort. Oh, en hier zit ook nog hier. En wat zit daarop, jongen? Rara Racing. Rare racing. Ja, Vertel even. promotiewebsite voor autocross in Friesland en omstreken. Ja, wat woon je nou nog meer? Nou, maar dat is het mooiste wat er is natuurlijk. Willy, begin even met jou. Want toen mailde me weer en ik kreeg een geweldige vraag weer. Want de vrije cross van Blijen komt er weer aan, hè? Ja, en nou ja, traditioneel altijd in de bouwvakvakantie. Maar het is nou net op de laatste sneun van de bouwvak, maar op de eerste. En dat is omdat er een hele prutte van ons bestuur zelf weg wil crossen. En weer een heel belangrijke wedstrijd op 20 augustus. Dus het moest verzet worden. Ja, correct. Nou, 30 juli dus. Dat klinkt voor u lijken heel simpel, maar is dat een prottige doch dan? Nou ja, dat is best wel een pruttige dag. Want ja, coureurs die hebben echt van alles te doen natuurlijk. Maar waar ik eigenlijk heen wil en waarom ik daar maild ha, is dat wij ook muziek ziekje. En dat hingen we wel eens een beetje voor elkaar. Maar toen we de datumverordening in, toen bleek dat mijn vakantie en die mijn vakantie en die mijn vakantie. Het gaat natuurlijk om het racen, maar er maakt een beetje muziek bij, hè? Ja, dat is wel zo mooi. Voor de gezellig. Ja, daar houden we wel van. Heb je nog voorkeur van muziek of net? Nou ja, Emiel is al west, Jack is al west, dus ja. En we hebben Jelle W al gewoon. Nou, Wat een beetje feestelijke sfeer wezen. feestelijke sfeer, een beetje bier erin en donsje. Jetties bedenk ik er niet eens. Nou, ken ik. Misschien is dat nog een idee. Scrum, Oh, dat zou ik nog leuk. dat zou mooi wezen. Nou, waar weet ik... Maar waarom? Gaat al regelen. Ho. Ja, weet je wat het is? We gaan wel een budget wat net meters heeft. Ze worden hier streng. Ja, maar zij is het wel even. Zo'n kraske, dat kost het genoeg. De meesten mag ik wat prijzen winnen. En de muziek is... wij wonen eigenlijk een beetje een oproep doen. Nou, bij deze. Nou, zal ik eens beginnen. Wij wonen een oproep doen voor een bandje. Een leuk bandje, maar mijn Frieske noemers. Wij horen wel een beetje van een beetje roeg. Wij zijn wat roegvolk, dat crossvolk. En misschien is er hier in de regio jong talent die het graag eens even rocken willen op het podium van de Vrije Cross. En bij deze willen we vreden jou hem op. We hebben wel een mailadres info@vrijecrossblijen.nl op zijn Friesk helemaal en dus. En mail us. En ons mails mij maar even nw van Noorderwien@omroepfriesland.nl of Willem Bordpik op Facebook. Dan komt het altijd goed. Een jonge band dus. Net al te volle yield, maar wel een fantastische ervaring. Kijk je hem vertellen trouwens. Dus zit bij die jonge envelop te zwaaien. Ja, klopt. En dan moet Jack Bottleneck met trek even bij komen. Want je bent vorig jaar ben je in Omroep Friesland duurzitter West. Ja, hoe is het met de auto? Die is overleden. Ja, hè? Ja, die vind ik goed steken. Jack, jij staat de auto is overleden. Ja, hoe is de chauffeur? Ook krijg de schuld. Ja. Maar we zijn er ook dwaan om een naaien in te bouwen, dus dat komt helemaal goed. Mijn oude motor komt erin, dus volgend jaar moet het helemaal goed komen. Dus dan moet er ook prijzen komen, denk ik. Want ik ga achter het stuwen, willen mij nou. Maar ik net? Nee, ja, maar doe ik niet. Ik met de eerste rondje. Hallo. Die. Ik zal je even zien laten hoe het maat. Oh, krijgen we dat weer. Ja, maar dit voor en dan maar zelf kennen. dat is wel leuk, want Willy zei, maar een hoorf drijven voor, want dan moest weer ons sleutelen, jullie ook. Ja, er moet al wat gebeuren, hè? Maar horen we best een prototype met met die auto's? Een hulppresentatie, ja. Maar wat voor auto krijgen we? Is dat snel? Kunnen we er in principe mee winnen? Nou, ik had er vorig jaar al wat prijzen maar woon. Dus helemaal die motor is uit die auto. Er komt een nieuwe auto. Compleet nieuwe type toage, ook alles erop en eraan. Dus het moet helemaal goed komen. Maar het voorzichtig rijden, Jack. Nee, we gaan vol gas. Volgas. Wij kunnen toch niet inhoren. Maar doe iets met de envelop, jongen. Ja, ik heb nog een mooie aandenken van je beiden. Oh, dit is hartstikke leuk. Meestal van de radio, we krijgen een hele mooie foto. Een grutte oordruk. Jack, jongen, daar ben wij mensen bij. Dat weer ik machtige dag trouwens. We worden van alle kanten beuk wel. Ik zou wel redelijk serieus aan. Ik vind het mooi. Nou, die komt in de kamer. Dankjewel, man. Alsjeblieft. En namens de Rare Racing en de Vrije Cross de Vrije Cross Maleia. Ja, leuk, man. Nou, deze gaat een eerplakje in de studio. Nou, geweldig. Super, man. Had ook een site, Facebook, waar kunnen we die vinden? Facebook, Rare Racing, rareracing.nl, rareracing.frl en op Twitter, rareracing15. Ah, leuk, man. Doe we staan weer bij mijn auto aan de slag. Willy, kom ik weer bij jou. Nog even niet keer de datum? 30 juli op de sneun. De mooiste sneun van de bouwvak. Ja, ben ik benieuwd. Wij komen weer hè? Hartstikke mooi. Jonge bands, ken je een band kunnen spelen en dat wordt hartstikke gezellig bij deze, dus ik zit er maar even bij. Je kan met mij melden, even via Facebook of bij Willy direct. Wij komen absoluut mee een band, hè. Dat weet ik zeker. Hartstikke mooi. Feest. Ja. Hoeveel mansjes komen er? Nou, dan mag echt bij de crossboer wezen. Want, Hoeveel mansjes?
Hoe bedoel je? Nou, ik denk, ik stel eens een intelligente vraag, maar dit weer een Nee, let maar. Dat wordt hier er onthouden, man. Dat is wel geen. Ja, maar alle categorieën doen we mee. Alles dat bij mij. Ja, alles erop en eronder. Ja, dit hier, vorig jaar in de lullenklasse en damesklasse, die hebben dit hier net meer. Ja, maar wij dan niet. Je komt in de 1600-klasse. We zien we weer in een harde lullenbak aan. Zeker in de oude wieverklasse. Nee, maar we gaan nou als rodeo hebben we erbij. Dus dat wordt spectaculair. Maar beuken, inderdaad. Vrijkoos, dankjewel nogmaals voor de prachtige foto. En het is fantastisch. Wij zijn erbij. En als je erbij wezen borst als bent ik nog. Wij hingen hem op in de studio. Ja.